Wij zijn Ellie, we zitten in de Dorpsstraat in Hasselt. Wij zijn een galerie die de focus legt op illustratie en grafische vormgeving. En om de 6 weken hebben wij een nieuwe tentoonstelling, een nieuwe kunstenaar. Daarnaast organiseren we ook projecten zoals The Underground in Hasselt en Helsinki, WOW in Sima in Genk en Motive in de binnenstad in Hasselt. De komende maanden gaan we met Ellie verder, zoals we al 8 jaar bezig zijn, en tentoonstellingen organiseren in onze galerie. En dat gaat van kalligrafie tot illustratie, schilderkunst en grafisch ontwerp. Limburg is een provincie waar heel veel mogelijk is en onze roots liggen hier, wij wonen en wij werken hier. Dus is het voor ons niet meer als normaal om hier van alles te organiseren en te tonen aan een divers publiek. Het meest trots zijn we op het feit dat we al 8 jaar heel consequent en heel koppig ons eigen ding doen en programmeren in een marge die nogal onbekend is. Met als uitschieter WOW in Sima, dat een fantastisch project was.